Ze ligt er vast in haar eentje in bed. Nou ja, Jezus. Ja. Waarom heb je altijd zo'n haast? Nou, omdat haar... Ja. Wat? We hebben een relatie, nou wil je me opeens niet meer half naakt zien? Alleen als het licht uit is. Oh, hij is er ook. Oh. Die lange kabel. Gewoon een kabel. Niet geld. Wat gaan we doen? Nou, oké. En dan nog een shirt erboven. Hey. Wat doen jullie hier? Oké. Hallo. Hey. Hi. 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 Hallo. Hallo. Zie je woon je? Ja. Hier woon ik. Man. En de man? Jij moet Karel zijn. Ik ben Karel. Hey. Hallo. Johan. Johan, ja, Johan. K. Ja. Ga zitten, als je wil. Wauw, een huis. Ja, hè? Wauw. Karel heeft een goede baan. Ah, vandaar. Ik natuurlijk ook. We hebben allebei een goede baan. Ja. Jij? Ja. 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 Is goed voor de lever. Ja? Wij zijn niet zo van de drank. Hè? Nee, dat weet ik. Ja. Die maak ik ook wel eens achter de bar. Zo. Blijft leuk. Ja. Zo, dus als jullie zijn al 5 jaar bij elkaar Ja. en jullie kunnen geen kinderen krijgen. Ja, kan de beste gebeuren. Precies. Zo is het maar net. Ja. Ja. Nou ja, ik dus wel. Ja, hij dus wel.